Goedenavond, welkom terug in de verlenging. Hier wordt alles besproken wat zojuist in de tv-uitzending niet ter tafel is gekomen. En laten we beginnen met Mike Snoei. Is weg bij Telstar, jouw grote vriend. Omdat het MVV heeft zich gewoon afgedroogd, hè? Ik vind altijd dat hij lijkt op die Bassie en Adriaan. Op die clown. Welke? Bassie? Snoei. Wat hij heel goed doet, is het heel goed uitleggen bij ESPN. En uiteindelijk sta je dan laatste met Telstar. Wat natuurlijk kan gebeuren. Maar hij heeft een beetje de uitstraling tegen. Hè? Ja, MVV, kastje naar de muur, tikkie-takkie. Ja. Alleen dat tegendoelpunt, Matthijs, in de line-up van het elftal van de week. Maar die had ik eruit gekoopt. Van 25 meter. Ja. Maar wat is het loods met MVV? Ja, en 3-0 en een keer 6 nu. Ze scoren veel. Ze staan bovenaan de periode. Kijk, nu is dit niet de sterkste tegenstander. En dat was Jong Utrecht ook niet. Maar ja, Roda verspeelt de punten tegen. Je moet ze toch Eindhoven ook met 3-0 winnen, hè? Ook, knap. Uit. En Krostongs weg, die binnen de goal maakte bij Paderborn, uiteindelijk 4-3. Ja. Het elftal draait op een of andere manier beter. Er zit wat Smeets die natuurlijk zijn stempel drukt ook. Hè? Dat is wel denk ik het meest bepalend. Ja. Die is zo fit uit de winterstop gekomen. En hij heeft nou, ik heb even opgezocht, 5 doelpunten en 2 assists in de laatste 3 wedstrijden. Ja, dat is superknap. Dat is echt FC Brian Smeets. Dat is superknap. Ligt niet in het shirt. Ja, ik moet wel zeggen, volgens mij winnen ze altijd als ze het shirt aan hebben. Vorig jaar hebben ze ook flink uitgepakt. Lida is regisseur en die zei ook al, het valt op, dat shirt. Ik zou dat het hele jaar mee spelen. Ja, toch? Vreselijk, man. Precies. Dat valt shirt, het hoort erbij. En jij hebt het over de statistieken van de afgelopen 3 wedstrijden. Wij hebben ze eigenlijk van dit seizoen even achter elkaar gezet. 22 wedstrijden, 9 goals en 2 assists. Dus die 2 assists die jij noemt, die zijn eigenlijk van de afgelopen 3 wedstrijden. Het ziet ook maar, geeft wel aan wat die... maar in de winterstop, Bas, ik had zo'n gevoel, nou Venlo wordt 12e, MVV wordt 14e, 15e. Ja. Het kan nog, hè. Maar ze hebben in één keer een hockeystick-effect gekregen, niet te geloven. Ja, maar dat is mooi, ze doen langer mee. Het kan nog, wat jij zegt. Ja. Maar je voetbal nog ergens voor. Hè. En wat betekent dit voor Maurice Verberne, de trainer? Want het contract loopt af aan het eind van het seizoen. In ieder geval het jaar mag afmaken. En daarna? Ja, maar hij doet het toch gewoon fantastisch goed, eigenlijk, naar de middelen. Ja. Ze hebben maar 3 punten minder dan vorig jaar blijkbaar in een topseizoen. Ja. Stond vandaag in de krant. 3 punten minder. De playoffplaats aan, hè? Precies. Ja. Plus, sinds de berichten dat het financieel heel slecht gaat, gaan zij... Kijk, op de resultaten kun je hem niet wegsturen. Je moet altijd aan de spelers vragen, die, in ieder geval die langer blijven, of die klik er ook volgend jaar is. Maar die prestatie wat hij leverde, die is prima. En een hele goede trainer, of een hele dure trainer. Het is ook... een beetje vraag en aanbod hier. Ja, en de vraag is hier vaak ter tafel gekomen van, moet Costons nog voor het einde van het seizoen weg? Is het niet zonde voor het seizoen? Hebben we hem niet nodig? Dus dat hebben wij waarschijnlijk gegeven, hè? We hebben net besproken dat we al onze beslissingen en voorspellingen nog eens een keer achter elkaar willen zien, Maurice. Ja, zo gaat het hier, Marco, aan tafel. Het komt allemaal uit. Ja, het komt allemaal uit. Dus ik ben het orakel, hij heeft een glazen bol. MVV moet hem nu verkopen, willen ze er nog wat uiteraard aan verdienen. Ja, dat is logisch, maar dat MVV daarna zo goed draait. Er komt altijd op een nieuwe chemie dan in de ploeg. Precies. En dat is afwachten of dat goed gaat of slecht. Maar in dit geval je moet een beetje geluk hebben, denk ik, ook met het programma. Tuurlijk. Dat je net in die goede energie komt. En zeker in die eindfase. Nee, ja, ook. Maar Brian Smeets was de eerste competitiehelft niet zo fit als dat hij nou is. En dat maakt echt wel een wereld van verschil. Hoor. En Soeren zie je daardoor ook veel beter gaan voetballen. Ja. Fortuna Sittard speelt gelijk tegen Heerenveen. En de eerste helft was niet zo goed. De tweede helft hebben ze veel goed gemaakt. 3-3. Het publiek floot in de rust. En daar was Danny Buijs, de trainer, absoluut niet blij mee. Het is voor mij heel simpel. Hè? Na de wedstrijd, geen probleem. Is de wedstrijd voorbij, heb je geen invloed meer. En als wij zo een hele wedstrijd spelen of een half uur, mag je ons op een fluitconcert trakteren met mij voorop. Voor mij staan ze hier bij de voordeur om uitleg te vragen. Maar ik vind, als je supporter bent, in goede en slechte tijden, tijdens een wedstrijd, hoe moeilijk het ook is, hoe begrijpelijk het ook is, maar ik vind dat je ten alle tijden achter je ploeg moet blijven staan. Want die spelers gaan niet beter spelen van als hun eigen publiek ook gaat fluiten. Ja. Terecht? Heeft hij gelijk? Die ingetogen woede vind ik fantastisch. En hij brengt het op een punt. Hij daagt zo nog een beetje uit. Ik ben de kop van Jut, kom maar op. Kom maar naar de voordeur. Hij heeft in theorie gelijk. Zo werkt het natuurlijk niet altijd. Ik heb 2-0 fluiten. Dat vind ik wat vroeg. Als je met 5-0 afgaat in de rust, dan... De eerste helft was wel matig. Was heel matig. Ja, ik snap Danny wel, maar ik snap het publiek ook. Kijk, ik ben ook af en toe publiek. Ja.
En dan heb ik ook als het slecht gaat of iemand doet iets fout en dan zit je ook te schelden. Maar ja, dat fluiten, weet je. En ik snap, zeker als je wat jongere spelers hebt, dat heeft Fortuna niet. Hè. Fortuna heeft ook heel veel ervaring in dat elftal staan. Ja, ik heb altijd fluitconcerten als een soort zeg maar benzine gevoeld. Zelfs als ze van de eigen toeschouwers waren. Ja, dat je dan in het elftal zegt, ja maar godverdomme jongens, kom op maar, we pakken het op. Je moet er ook naar. Maar ik snap wel wat hij zegt. Je mag na de wedstrijd fluiten en je zou feitelijk in theorie 90 minuten lang moeten aanmoedigen. Misschien is het ook wel dat je bij dat Fortuna die bij thuiswedstrijd denkt, ja, we gaan die pot wel even winnen. Maar zo makkelijk is het natuurlijk ook allemaal niet. Ja, Noppert keept het niet. Dat helpt normaal. Wat ik interessanter vind is, wat heeft hij in de rust gezegd in het kleedlokaal? Daar is hij tekeer gegaan. En 1 tot 2 minuten tekeer gegaan. Daarna heeft hij het proberen strategisch. Ja, als je ziet hoe die Pinto die gele kaart pakt, die schopt bijna iemand door midden. Ik denk, nou, die kwam net uit het kleedlokaal. Ik denk, dat is flink. Maurice, wat ik heel sterk vond, dat stond in de krant vandaag, dat hij zei, in plaats van, ik heb dat 1000 keer verteld, je hebt ook heel veel trainers meegemaakt. Er wordt een heel verhaal gehouden, strepen getrokken op dat whiteboard, dit en dat. En dan zegt die trainer, zijn er nog vragen? Niemand, iedereen klapt in zijn handen. En de helft heeft geen idee wat we gaan doen op het veld. Nee. Ja. En hij wijst gewoon aan, Maurice, 5 meter terugzakken. Jij, meer dit, meer dat. Iemand rechtstreeks aanspreken. En dan ga je eruit. Dus man een paar noemen. Ja, en dat werkt wel. Ja, waarschijnlijk moet hij het ook nog in 4 talen doen. Donderdag is Groningen de tegenstander in de kwartfinale van de beker. 40 jaar geleden was Groningen tegenstander in de halve finale van de beker. Weet u het nog? Hoyer, 2 keer. En gooit nog een kluitje, maar Hoyer speelt gewoon rustig. 1-0 Fortuna. Maar het verhaal is anders. Dat was eerder in de wedstrijd bewezen door Eleveld. Goeie bal van Arthur Hoyer. 2-0, prima gezien dat Schellekens weg is. Het Fortuna-feest is compleet. Want Fortuna, een beetje degradatiekandidaat in de competitie, is finalist in de strijd om de KNVB-beker. Ja, dat is 40 jaar geleden inderdaad. De finale uiteindelijk verloren van Feyenoord. Johan Cruijff, Ruud Gullit, Henk Duut. Kijk, in de basis. 1-0, maar. Oké, Thomas van Bommel die is naar Sporting Hasselt. Die is naar Sporting Hasselt. En Sporting Hasselt heeft hele goede social media gasten. En die hebben de aankondiging met hulp van AI klaargemaakt. Kijk maar eens mee. Hoi, met Mark van Bommel spreek je. Hey Mark, met Sam en Rick hier. Met wie, zei je? Met Rick Verheijen en Sam Kerkhoffs, de voorzitter van Sporting Hasselt, meneer Van Bommel. We zoeken nog eigenlijk één speler. Een krijger, even op middenveld. Eén die het spel goed ziet, die goede voeten heeft, die het ook niet terugdenst voor duel. Ja. Een Van Bommel, hè? Ja. Ja, ik begrijp wat je zoekt. Maar is wel al een tijdje geleden, hè mannen? Ik weet het zo niet meteen hoor. Oh, wacht Mark, wacht even, ik snap dat. Wat? Ik doe het gewoon. Nee. We belden eigenlijk voor het nummer van uw zoon Thomas van Bommel. Jullie hadden gebeld? Het is goed dat ze erbij zetten. Ja, dus dat is AI, Artificial Intelligence, heeft dus de stem van Mark van Bommel nagebootst. En op deze manier kenbaar gemaakt dat zijn zoon bij Sporting Hasselt kon spelen. Op het middenveld. Leuk. Goed. Niet leuk? Dat is van klasse Hasselt, weten we dat? Tweede klasse, hè? Tweede nationaal. Ook tweede nationaal. Tweede nationaal en ze staan koploper. Oh, oké. Ja. Oh, netjes. Mooi transfer. Ja. Dan hebben we nog, want jij wilde nog Dilano van Krooijen hard onder de riem steken. Ja, we hebben die transferperiode achter de rug en Dilano van Krooijen is teruggekomen voor de rest van het seizoen bij VVV. Maar er zit natuurlijk een verhaal achter, wat ik wel heel aangrijpend vond. Zijn vader is pas overleden. Vito voetbalt in Saoedi-Arabië. En hij heeft eigenlijk bij Sparta aangegeven, als het kan, wil ik graag de rest van het seizoen terug naar VVV op huurbasis. Om bij mijn moeder in de buurt te zijn, die het heel moeilijk heeft. Ja. En als je dan ziet, door de schorsing van Jan de Boer stond hij vrijdag gelijk in de basis. Hij stond te keepen alsof hij nooit anders gedaan heeft, terwijl hij toch meestal reservekeeper was. Met overtuiging, met bravoure, coachen, spelervattingen van achteruit opzetten. Een weergaloze redding. En de basis eigenlijk voor de 3-2 overwinning gepakt. En ja, dat vind ik, dat wou ik hier toch echt de Venlose jong. Ja. Ook toch even zeggen, dat daar heb ik heel diep respect voor. En ik denk dat Jan de Boer het nog moeilijk krijgt om hem uit de basis te spelen. Dus, ja, Cruijff heeft gezegd, hij gaat ook echt een strijd aan nu met, voor een plek onder de lat. Ja.
Dus nee, zeker mooi. Mooi. En ook mooi dat hij weer kan spelen ook eigenlijk. Ja. En als we het dan toch over doelman hebben. Vlekken in oranje. Ja, het is een terugkomend thema. Noppert die heeft zijn schoenen nog in de verpakking zitten. Bijlo is de man van glas. En Rob bij ieder... Wel sneu voor mij. Ja, natuurlijk is dat sneu. Ja, het kan geen toeval zijn hè, dat je altijd maar weer opnieuw geblesseerd raakt. Hè? Nee. En op die leeftijd al. Hij is super jong. Hij zou super fit moeten zijn. Ja, ergens zit er misschien toch iets niet goed. En dan is het dit en dan is het dat. Hè. Je kunt ook gewoon stomme pech hebben. Maar ja, wat zal het nu zijn? 6, 7 keer een blessure? Maar Vlekken die speelt bijvoorbeeld vanavond tegen City met zijn ploeg. Ja. Hij speelt echt grote wedstrijden natuurlijk. Ja, het zal toch wel op een gegeven moment moeten uitbetalen. Dat is toch de enige keeper die op dit moment... Ja, Van Brugge die speelt ook al veel. Ja, Van Brugge, ja. Of het snel op? Ik zou het niet weten. Nee. Kom weer bij Sillissen uit. Ja, zou Sillissen nog eens een keer uit de hoge hoed komen van Koeman, hè? Ja. Voor de sfeer in de groep. Tja, kun je er goed bij hebben. Oké, zijn er nog dingen? Hebben we iets vergeten? Nee, ik ben er wel klaar mee. Ik vond je best goed vandaag. Ja? Nee, ik vond jullie ook scherp. Kom jij nog een keer terug in de voetballerij eigenlijk? Zou je dat nog leuk vinden als directeur ergens? Ik vind het nu even lekker om eruit te zijn. Een keer wat anders te doen. Heb je eigenlijk voel je nu pas hoe druk je het hebt gehad waarschijnlijk? Ja. Je voelt eigenlijk ook wel een beetje als een bevrijding. Ik zat altijd wel in die cocon van VVV. Wat ik net ook al zei, van iedere keer maar altijd maar aanstaan, altijd maar die druk. Ik vind het wel lekker. En nu een keer heel wat anders, maar ja, de voetballerij blijft toch wel boeien en ook trekken. Dus ik sluit dat nooit uit. Ik bedoel, als er echt iets moois op je pad komt. Maar daar moet ik wel heel goed over nadenken. Ik heb altijd een lijstje van clubs waar ik denk, daar zou ik wel willen werken. Maar ook clubs bij waar ik denk, nee, daar... nee. Oké. Maar dus wel bij een club, een grotere club of zo? Of waar denk je dan aan? Nou, niet per se een grotere club, maar wel een club waar perspectief is. Ja. Wel waar je vooruit kunt, maar ook waar een club die leeft, weet je, waar wat gebeurt. Maar ook in Limburg? Geld van Fiorentina? Nog niet, maar dat staat morgen in de krant. Dus voor de volgende keer. Morgen in de krant. Laten we zitten. Oké, maandag zijn we er niet, want dan is carnaval. We zijn er volgende week maandag weer op L1 Televisie. En daarna natuurlijk de verlenging met andere gasten. Tot dan en bedankt. Fijne carnaval. Alaaf.